Ja, wij kunnen een leven zonder letters dus het vaststellen. Er zijn zelfs mensen die een echte passie hebben voor letters. Boukje en Haaien binnen beide gek van mooie letters. Boukje is de echte letterkunstenares. Haaien wit een soort van de skiertnis. Want vroeger konden de meeste mensen hielendal net schreeuwen. Vroeger schreeuwen hoofdzakelijk monniken, monsen, zou we natuurlijk vroeger ik wel zijn. En ik heb non, die meesten die in kleersters wen. En die schreeuwen hoofdzakelijk boeken die te meiden hier met hun kerketjes, dus zoals de Bijbel of de psalmboeken of gebedenboeken. Elks boek moest met de hand schreeuwen worden, want het boekdrukken bestier nog net. De monniken maken echt prachtige boeken met heel mooi versierde letters. En heel werk, monnikenwerk, zeggen we nog altijd. Iets wat langdurig om te meiden nemen we monnikenwerk, omdat het staat bij dat boekenmeidje dat weer een langdurige zaak. Dat weer net samen kleren. En dan hien ze ook nog net eens een pennen om mij te schreeuwen. Nee, die is geen balpen. Dan schreeuwen ze hoofdzakelijk bij dit schroefmateriaal. Dat is een pen die het snieren is van een gorzenveer. Zo'n veer moest ze zelfs in een puntje snijden. En dan koest mij schreeuwen troch de veer hield dit in de inkt te doopjen. Wij leren nou al je schreeuwen op squallen, maar troch de computer en het tablet schreeuwen we heel dit minder. Boukje vindt het wel belangrijk dat we schreeuwen bleeuwen. Ze hebben onderzocht dat je beter dingen onthoudt die je zelf met de hand hebt opgeschreven, dan dat je heel snel meetypt met de meester die wat vertelt, of de juffrouw. Ah, dus troch het schreeuwen onthoort dingen beter. Daarom is het meidje van een spiekbriefje eindelijk heel toek. Want nou leerst troch het op te schreeuwen. Ik zou zeggen, alle meesters en juffen, ze moeten blij zijn met alle spiekbriefjes die de kinderen maken, want dan hebben ze het werk heel goed geleerd. En dan hebben ze eigenlijk het briefje niet meer nodig. Ek een boodschappenbriefje schreeuwst vaak even vlug op. Of, wat dachten je van een liefdesbriefje? Er zijn mensen die vragen verkering per sms natuurlijk, maar het is toch wel veel leuker als je dat op een briefje doet wat je mooi versiert en misschien een plaatje erbij of een tekeningetje of een leuk hartje erbij. Dus een echte liefdesbrief, die moest schreeuwen? Vind ik wel. Ja, ik zou niet graag een liefdesbrief op de computer hebben. Dat lijkt me niet zo leuk. Nee, vanzelfs net. Zo'n briefje. Maar het handschrift van mijn liefste. Mijn hetjes. En toetjes. En het is ook zo mooi schreeuwen.